UBS, we combineren de jaardag met onze UBS Prayer Day, dat is op 9 mei. Maar wij hebben dan vandaag onze Prayer Day samen met onze jaardag. Het doel van deze bijeenkomst is dat we samen gaan voor Gods troon vandaag. Om te bidden voor alles wat ons land bezighoudt. En ik hoef niet te herhalen, ik hoef niet te zeggen wat, u weet precies. U gaat ermee slapen en u staat ermee op, denk ik. Maar vandaag kunnen we samen voor Gods troon bidden voor deze zaken. En ook om u te informeren waarmee het SBG bezig is. En de Heer te danken voor de 58 jaren dat Hij ons geleid heeft. En hem ook te vertrouwen dat Hij doorgaat met ons en met u. Laat ons bidden. Maar we tak grand tangi di manting dat we kan kona you fesi. Grand tangi dat you na gado, dat you na agado di de amoro hewang, agado fu ala gado, a masra fu ala masra. Masra we opo you ne na hewe die you grani we. Omdat we weten dat Hij hoort en verhoort. Zijn genade is groot. Er zijn broodjes op tafel. Zo in een zak. Ik weet dat we geleerd hebben dat het niet netjes is, toch? Om te eten en te kijken, toch? Om een deel te nemen. Maar het is u toegestaan uw broodje te eten nu. Het is een breakfast, dus... De Karen heeft u voorgelezen, ja? Dus u mag eten. Het is gezegend. U mag het te goed doen. We gaan daar verder. Ik wil daar uitnodigen de voorzitter van het Surinaams Bijbelgenootschap, zuster Clarissa. Zuster Rut. Ik ben niet zo lang als zuster Rut. Maar jullie zien me wel, toch? Oh ja. Ook van mijn kant, namens het bestuur van harte welkom. Alles aan die boom? Ja, natuurlijk. Ben jij de boom staat er. En per jaar also de boom staan dit toe. Broeders en zusters, vrienden, aanwezigen. Wat een genade, wat een voorrecht om vandaag hier te zijn. Om samen met onze SBG-familie zo 58 jaar te vieren. Geen dagen, geen weken of maanden, maar jaren. Het is werkelijk een genade. En dat we het nog zo kunnen combineren met onze prayer meeting. Zoals dat is ons gevraagd vanuit de United Bible Society. Het is nog mooier om u ook te betrekken in het mooie werk van het Surinaams Bijbelgenootschap. Niet alleen maar betrekken om te horen vandaag, maar ook deelgenoten zijn, partners te zijn. Dat zijn huidige, toekomstige partners, vrienden. Dit is een geweldig, mooi en werk van ons allemaal hier. Maar ik sta hier als voorzitter van het bestuur, maar niet alleen maar een voorzitter van het bestuur is aanwezig. Er zijn ook andere bestuursleden, die wil ik u graag voorstellen. We hebben broeder Rutu hier. Paul, misschien kunnen ze opstaan, dan zitten ze gelijk ook. Broeder Rutu. Oh! Maar ze zijn er live ook aanwezig. Broeder Rutu Paulus. We hebben verder zuster Reda Tower van de gemeente Bribi. Broeder Paulus is van onze familie hier. En wij vormen samen het dagelijks bestuur van het bestuur binnen SVG. Daarnaast hebben we ook zuster Wandana Debidin. Welkom. Zij is van gemeente Chikena.
Ja, en daarnaast hebben wij ook het bestuur, maar niet aanwezig lijfelijk, met zijn foto prijteam. Broer Patrick Tang van de vergadering. En zuster Roshama Korentij van de Zevendaagse Adventisten. En onze broeder Theo Snow van RK denominatie. U ziet, broeders en zusters, dat in het bestuur de interkerkelijke weergave duidelijk zichtbaar is. Statutair mag het bestuur tot 9 leden bestaan. Dus, als u goed telt, zijn we met ons 7. Er is nog plek voor nog 2 leden. Hebt u uw denominatie niet gehoord? Wilt u deelnemen? Wilt u helpen? Wilt u ons joinen? Maak u contact met ons. Er is altijd plek om het mooie werk voor te zetten. Oké, dat is het bestuur. Maar ik ben hier niet alleen om het bestuur voor te houden. Ik ben hier ook, u weet, we hebben een feest. Dat is jaarlijks. En het is een Bijbelgenootschap. En ik denk niet dat wij zo'n activiteit als vandaag Gods woord niet gaan openen. Niet gaan schatgraven, niet gaan overdenken. En dan willen we dat graag doen. We willen dan zuster Reda Tower, onze pastoor van gemeente Bribia, lieve mensen, uitnodigen om de overdenking te doen. En daarna zal broeder Rutu sluiten na aanleiding van de overdenking met een gebed. Dus uw aandacht voor zuster Reda. Dank u wel. Zuster Clarisse, van harte goedemorgen, geliefde broeders en zusters, geestelijke leiders. Heel kort wil ik ons allen op deze bijzondere dag bemoedigen met een kort gedeelte uit de psalmen. En u raadt het al. Welke psalm? Psalm? Nee, psalm 58. Want SBG is 58 jaar oud. Hiep, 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 hiep. Mooi. Psalm 58. Een psalm waar er een noodkreet van David uitgaat naar God. Een noodkreet vanwege de goddeloze heersers en de onrechtvaardige rechters in die dagen. Een roep van David om ze te verdelgen. Wanneer je deze psalm leest, zou je wellicht denken van, geen fijne psalm. Maar weet u, wanneer we deze psalm in zijn geheel doorlezen, dan zien we in het laatste vers een verrassende wending. Want deze psalm eindigt met een prachtige belofte. We horen namelijk de psalmist David in vers 12 uitroepen. En dan moet je goed luisteren. Hij zegt, en de mensen zullen zeggen, toch is er loon voor de rechtvaardigen. Toch is er een God die recht doet op aarde. Vandaag, vrijdag 3 mei 2024, bij de herdenking van het 58-jarig bestaan van het SBG, wil ik met deze woorden uit Psalm 58, de directie en alle medewerkers van het SBG, maar ook de vertalers, de distributeurs en allen die zich op welke wijze dan ook inzetten om het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap uit te voeren en te ondersteunen, maar ook u allen hier aanwezig, geestelijke leiders, wil ik bemoedigen met deze woorden. Er is loon voor de rechtvaardigen. En er is een God die recht doet op aarde. Weet u, het uitvoeren van de opdracht van de Heer Jezus Christus om het evangelie te verspreiden, om ervoor te zorgen dat mensen in verschillende talen tot in de verste uithoeken van de wereld, en in deze de verste uithoeken van ons land, en het SBG werkt ook in Guyana, dat we het evangelie horen, ondanks de beperkte middelen, ondanks de situatie in het land, ondanks misschien ook onze eigen zorgen en problemen. Het is geen eenvoudige taak. En ongetwijfeld, geestelijke leiders, zullen er momenten zijn waarop de verleiding groot is om het beeldje erbij neer te leggen. Wie kent dat niet? Maar weet u, ik wil u bemoedigen op deze dag en aan u zeggen, geef niet op. Ik wil aan u zeggen, geef nooit op. Ondanks alle moeite
ondanks pijn, ondanks druk, ondanks lijden, wat het ook is. Gods woord zegt vandaag aan u en aan mij, aan ons allen. Er is loon voor de rechtvaardige. Ik wil het lezen zoals het geschreven staat. Toch is er loon voor de rechtvaardige. Met andere woorden, ondanks dit alles is er loon voor de rechtvaardige. Toch, zegt het woord, is er een God die recht doet. Met andere woorden, te midden van dit alles is er een God die recht doet. Wees dan ook bemoedigd, geliefde broeders en zusters. Wees bemoedigd en versterkt met deze belofte. Geliefde dienaren des Heren, arbeiders in Gods wijngaard. Het loon voor uw volharding is bij God. Ik eindig met het volgende. En dan richt ik me in het bijzonder tot de directie en alle medewerkers van het SBG. Ga vol goede moed verder met dit prachtige werk. En namens iedereen hier aanwezig wil ik aan u zeggen, het is vandaag 58 jaar SBG. Maar we gaan op naar 59. We gaan op naar 60. We gaan op naar 100 jaar SBG. We gaan op naar een SBG totdat Christus terugkomt. En namens ons allen, dankjewel. En aan ons allen wil ik zeggen, en ieder hier aanwezig, laten we zo met z'n allen de handen in elkaar slaan. Elkaar dragen en schragen in het gebed. Maar ons ook beijveren om het werk van het SBG te ondersteunen. Het zij middels gebed, het zij middels financiën of op welke wijze dan ook. Wanneer er een beroep door het SBG op ons gedaan wordt. Ik feliciteer ons allen met deze dag. May God bless we. Amen. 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 Make we begin. Lobi masaragado di mantém we kona yu fesi nanga vi peji masarangada fosi presi we takio grantani for an neti di pasa takio ben luku kibriwi for den okri di e wakana neti en takio jiwi na krachti fu opo di mantém fu mekwi sref klari fu tekorokona anu fu nyangna di disi. Masragado soe takiu ook tu grantani takiu divina okasi fu koma kamdra fu sini preise yu fu takiu grantani. Masra wisabi taki wotu no dem nofo tongo no dem nofo sini no dem nofo fu takiu grantani fu san yu de en san yu edu diwi de nanga neti ala de fu wi libi. Ma we takio grantani en we actie masragado fu yere den beji fui fu no potiwi na wansi fu no tapu yesi diwi masragado ma fu denanga we en daar ede we actie pardon fu ala den sondu ala den foto sawi bendu ala sani sawi betaki sawi bedu sano akruderi nanga yu wordu. Masragado di mantém we actie you pardon. We actie you make you waswi, make we konkring, make you waswi fu inse nanga dorosi, and make we control yusma, make we control pikin for you, and make you wani go doro na vi libi makandra in vi kondre in grontapu. Masragado so many sani epsa sano boom. Ma vino abina krakti fu hari sani city. En daar edewe aksiu masragado make you srefi. Har sani pot boom sano boom masragado. Ma jiwi na tranga fu bribi na you en fu tang hori na bribi. Fu wilibi kan akruderi na ngayuwani en fu kampanyang na shuti evangelio for you. Masragado ete wan trong we takiu grantangi masragado takiu bende
tak you de en you sa de nanga SBG nanga na Urokodisi. Masragado we taki you grantangi, taki you be meri sma ati, di ben pijing nanga Urokodisi in visrana kontre. Masragado so wang ding no demoro na we mindri, so wang de ete, we taki you grantangi masragado, taki de be firi you be mede ati, en de be opos napu, en de be teki na Urokodisi na anu, en de be haring kodoro ma pisting. Masragado grantangi fudati. Maar so we begi ook toe, jina komte nanga ala Urokomasa de no, sa abina okasi, fu hari na Urokodisi, in wisrana kondre ma ook toe, in Guyana. Masragado jiwi sabi nanga rai, jiwi bribi, jiwi mang ati, fu hari na Urokodisi. Jiwi gezondheid masragado, fu godoro nanga na Urokodisi. Bika a Urokodisi na fu you, ano fu vi. Vi kiswa okasi, fu dubun sani. Masragado yekwi, fu no do no one enkri trasani. Mamoro leki fu do you wani. Masra, yere den begi fu vi ati. En denanga vi masragado. Denanga vi. No libiwi masragado. Ma meki apiste sawi kisi. Fu hari na Urokodisi. Mek wi haring. En mek te trouwens, wan kona wi baka. Tak densrefi kan godoro. Ini tiri, ondro tiri, fu yu santa yeye. Blessi ibri wan fui. Di ja, de wan sabe wan de, ma de no kisina okasi fu kom. Blessi de Urokomang adiktoro nanga en grupo. Di e hari na Urokodisi ala de. Kibriden, jide gezondheid, jide sabi nanga rai. Fu hari na Urokodis dona fesi. Masragado yere de begi fuwi ati ete wan lesi. En we taki you grantani. In Jesus' name. Amen. Amen. Grantani, brada Rutu. En ook hartelijk dank, zuster Rida, voor uw zeer bemoedigende overdenking. Broeder en zuster, hebt u wat aan gehad? Zeker, amen. Weet u, God is goed. Amen. Maar het is nog steeds onze breakfast meeting. Dus gebruikt u wat. Wees u vrij. Er is genoeg voor ieder wat wilt. Maar dat betekent niet dat we gewoon op verder gaan met onze dag. En nu kunt u, kijk even naar links, kijken en genieten van een mooi, prachtig video over het Surinaams Bijbelgenootschap. Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? Het Surinaams Bijbelgenootschap staat bekend om haar boekwinkel aan de Henk Aronstraat nummer 39, waar u onder andere terecht kunt voor verschillende Bijbels, christelijke boeken en gift items. Maar wist u dat het Surinaams Bijbelgenootschap veel meer is dan slechts een boekwinkel? Sinds de oprichting van het Surinaams Bijbelgenootschap in 1966 heeft het SBG één doel en dat vertaalt zich in alles wat zij doet. En dat is het vertalen en het verspreiden van Gods woord en dat liefst in de talen die het dichtst bij de hart van de mensen zitten. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft als doel om de mensen van iedere taalgroep in Suriname en Guyana te bereiken met het woord van God. Maar waarom dit voornemen? Waarom niet gewoon de Nederlandse of de Engelse Bijbel gebruiken? Het is bewezen dat wanneer mensen literatuur ontvangen in hun moedertaal, oftewel de taal die hen het meest aanspreekt, zij de boodschap makkelijker tot zich nemen. Zo ook met het woord van God. Met het vertalen van de Bijbel in de verschillende talen van Suriname en Guyana wil het SBG niet alleen de lezer of hoorder bereiken, maar ook dat het woord van God tot het hart spreekt, in de taal van het hart. De Bijbel in eigen taal is heel persoonlijk
en beter te begrijpen. Het kan uiteindelijk gaan zorgen voor een transformatie. Een transformatie die alleen God mede door zijn woord teweeg kan brengen. Behalve het voorgenoemde brengt het vertalen van de Bijbel in de lokale talen ook meerdere voordelen met zich mee. Eén hiervan is het conserveren van talen en ervoor zorgen dat deze niet verloren gaan. Momenteel is het SBG bezig de Bijbel te vertalen in enkele talen die in Suriname gesproken worden, met name het Aukans, het Saramacans en het Sernami Hindi. परमेश्वर के बाद जिंदा है और ओमन बहुत शक्ति है। वो एक दोनों बगल चोक तलवार से और चोक है। Ook in Guyana is SBG nu bezig met Bijbelvertaling in enkele lokale talen, namelijk het Wapishana, het Patamuna en het Akawayo. Nederlands, Sranatongo, Sarnami Hindi, Surinaams, Javaans en vele andere talen. Het SBG heeft als streven in iedere Surinaamse taal de Surinamers te bereiken met het woord van God. Wanneer het woord van God geschreven is in een taal die het dichtst bij het hart van de mensen is, is het makkelijker de boodschap te begrijpen, te accepteren en uit te leven. Het SBG bereikt jaarlijks duizenden mensen van verschillende taalgroepen in de kustvlakte, maar ook in het diepe binnenland. Het blijft niet alleen bij het vertalen van de Bijbel, maar ook het doen terechtkomen van het woord van God in de handen van mensen met behulp van onze projecten en activiteiten. Lees, leef en geef de Bijbel. Dit is de bekendste slogan van het Surinaams Bijbelgenootschap. In de slogan zitten er 3 acties, namelijk het lezen, het leven en het geven. Het lezen. Je leest om te ontdekken en te begrijpen. Door de Bijbel te lezen kan je meer over God te weten komen. Zijn wil en zijn principes zijn in de Bijbel verwerkt voor ons. Wanneer we de Bijbel hebben bestudeerd en de boodschap begrepen hebben, kunnen wij dat toepassen in ons eigen leven. Het leven. Het toepassen van het woord van God zorgt voor groei. Wanneer wij Bijbelse principes naleven, kunnen wij anderen beïnvloeden om hetzelfde te doen. Dit zorgt voor veranderde levens, veranderde leefgemeenschappen en zelfs veranderde landen. En dan nog het geven. Het geven van de Bijbel aan anderen, zodat zij het ook kunnen lezen en God kunnen leren kennen. Het Surinaams Bijbelgenootschap werkt niet alleen. Wij werken graag, kerken en andere specifieke organisaties om projecten en activiteiten uit te voeren. Samen zorgen wij ervoor dat de Bijbel gelezen, uitgeleefd en gegeven wordt. Wilt u meer weten over de projecten en activiteiten die het SBG uitvoert? Of bent u geïnteresseerd om het SBG Bijbelwerk te ondersteunen om zodoende Gods woord toegankelijk te maken voor de taalgroepen die nog niet zijn bereikt? Volg dan het SBG via social media. Ik kan niet leven zonder u. U alleen houdt mij staande. Het leven heeft geen waarde zonder u. Jezus, ik kan niet leven zonder u. U alleen houdt mij staande. Het leven heeft geen waarde zonder u. Jezus, ik kan niet leven zonder u. U alleen houdt mij staande. Het leven heeft geen waarde zonder u. Shama, ik kan niet leven zonder u. U alleen houdt mij staande. Het leven heeft geen waarde zonder u. Ik weet niet wanneer de tijd komt, maar ik weet dat u mij staat. Ik moet u altijd danken, want het leven
zonder u. Nee, het leven heeft geen waarde zonder u. Ja, het leven heeft geen waarde zonder u. He's done so much for us. Cannot tell it all. Narekelemo. If we had 10,000 tongues, it still would be enough. Narekelemo. What shall we render to Jehovah? For he has done so very much for us. What shall we render to Jehovah? Oh, for he has done so very much for us. Narekelemo, narekelemo. Hadu so furu sangiwi, we no ma verterala. Narekelemo. If we be up to do so tongo, tochanobo nenovo. Narekelemo. Sawi sagi na Jehovah. Futia do so furu sangiwi. Sawi sangi na Jehovah. Oh, futia do so furu sangiwi. Nara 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 nara. Narekele narekelemo. Nara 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 nara. Narekele narekelemo. Precies 58 jaar geleden, 3 mei, werd de Stichting Surinaamse Bijbelcomité opgericht. Luister u goed? Stichting Surinaams Bijbelcomité werd opgericht. En wel door onze broeder Dr. Karel Zeefuik. Geen onbekende onder ons. Met ondersteuning van de Nederlandse Bijbelgenootschap werd dat gedaan. De missie van deze stichting was tweeledig. Ten eerste het bevorderen van de verspreiding van de Bijbel in de breedste zin van het woord. En ten tweede het stimuleren van het juiste gebruik van de Bijbel. En in 1971 veranderde de naam gelijk. Niet lang na 66. Toen werd de Stichting Surinaamse Bijbelgenootschap. In 1972 gebeurde iets geweldigs, een belangrijk mijlpaal. En wat was dat? Het bestuur wendde zich tot de United Bible Society, UBS. U gaat dat in de komende tijd vaker horen van UBS, United Bible Society. Dat is het werelds overkoepelende organisatie van Bijbelgenootschappen. In 1973 werd Suriname erkend als een nationaal kantoor. Weliswaar onder toezicht van het regionaal kantoor in Mexico.
Het werk vorderde, meer werk. En in 1981 werd onze broeder Cedric Singh aangesteld als de eerste directeur. Waar begon Bijbel SBG? Een vitrinekastje bij de winkel van Stichting Het Goede Boek. Ja toch? Boekwinkel. En daarna verhuisden we naar de Wagenwegstraat. En daarna, toen het werk, ja, broeder, zie je het, straat. Toen het werk veel meer en veel meer werd, we hadden niet alleen maar Suriname als verantwoordelijke werkveld, maar we kregen Frans-Guyana en Guyana erbij. Dat is in 1982 en 1984 gebeurd. En in 2018 droeg het Surinaams Bijbelgenootschap het werk in Frans-Guyana weer over aan de United Bible Society. Dus voor nu zijn we nog steeds verantwoordelijk voor Suriname en Guyana. SBG, volwaardig lid van de United Bible Society. We willen geen nationaal kantoor blijven. We groeiden, de broeder zei het hier al voor je. In 1985 kwamen we van Wagenwegstraat naar Gravenstraat, nummer 39. En we huurden het pand. En u weet hè, huur is niet van u. Goed rentmeesterschap. We kregen met de lening van de Nederlandse Bible Society, konden we lenen en dan konden we het pand kopen. Wat we ook hebben gedaan, toch directeur? Ja, ownership. En dat deden wij. Dat deden we met de lening. En we hebben in het jaar 2000 afgelost. Halleluja. En in 1987 groeide het Surinaams Bijbelgenootschap tot een nationaal kantoor. Nee, van een nationaal kantoor tot een geassocieerd lid. Een voorwaardig lid van het Wereldbond van de Bijbelgenootschappen. En in 1994 was het final. We waren ook lid van de grote Bible Society Community. We hebben Suriname aangehaald, dat we hier onze eigen gebouw hebben. Maar ik heb u gezegd dat we ook in Guyana dat werk doen. En we zijn daar ook begonnen in een huurpark, Georgetown. En broeders en zusters, wederom goed rentmeesterschap, zijn we nu in onze eigen gebouw. Kom broeder! Amen! Dankjewel. God is goed. God is waarlijk goed, broeders en zusters. Verschillende talen, Bijbel. En ook een heel markant punt is, in maart 2001 nam het SBG het werk van het Instituut voor Taalwetenschap. U kent het? SIL? Ja, over. SIL. Dat betekent dat het Surinaams Bijbelgenootschap verantwoordelijk was voor het vertaalwerk. Explosief groeiden we zo. Wij zijn dan volledig verantwoordelijk voor Bijbelpublicaties. Meer werk, meer verantwoordelijkheden, gewoonweg omdat God ons roept om u te dienen. De Bijbel moet toegankelijk zijn in onze eigen taal, in onze moedertaal, de taal dicht bij het hart. Onze core business. Zijn we er nog? Ja. Goed zo. Check even toch als u nog wakker bent. Onze core business. Bijbelvertaling. In 2002 gaf het SBG het Nieuwe Testament uit in het hedendaags Sranatomo. Dat is onze taal hier in Suriname, onze takitaki, dus Sranatomo. En in 2003 de uitgave van het Nieuwe Testament in het Caribisch, andere taal. In 2008 werd het Johannes-evangelie in het Frans-Creools van Frans-Guyana uitgegeven. U weet, ik had gezegd dat Frans-Guyana toen ook tot ons werkgebied behoorde. In Guyana gaf het SBG in 2010 het Nieuwe Testament uit in het
in de inheemse taal Akawayo. Heb je het goed gezegd, broeder? Akawayo. Geweldige mensen zijn dat. Onze vrienden in Guyana. Onze inheemse broederen. En in 2011, andere taal, dat is het Patamudang. Nieuwe Testament werd vertaald. En in 2012 werken we ook met een andere groep, een andere taal. Dat is het Nieuwe Testament dat ook vertaald werd in het Wapi Shana. Werd gepubliceerd. Alleen het Nieuwe Testament werd vertaald. Je moet ergens beginnen. Dus alleen het Nieuwe Testament werd toen vertaald. In 2016, u weet dat, u zit hier, u was zelf getuige, werd de complete Bijbel in Sranantongo uitgegeven. Ja toch? Yes. Oude en Nieuwe Testament. Geweldig. En in 2018 de complete Bijbel in het Surinaams Javaans. Halleluja. Marter Suwon Gusti. Dank u Jezus. Taal van uw hart. Maar het is niet daarbij gebleven. Wat doen we nu? Nu, momenteel, hebben we lopende vertaalprojecten. Want we hebben niet alleen maar Sranatong en Surinaams Javaans, nee toch? We hebben de vertaling van de Oude Testament in het Okaans. Waar is onze zuster? In het Okaans. We hebben Saramakaans en het Wistans. De vertaling van de Deuterocanonieke boeken in het Sranatongo. En binnenkort maken we ook van een studiebijbel in het Sranatongo. Broeders en zusters, veel werk, dat doen wij. Dat doet de directie, dat doet het staf, dat doet SBG. En dat is bijbelvertaling. We hebben ook bijbeldistributie hoor. Wat is dat? Zeker, we distribueren bijbels. Bijbels voor refugees project. De vluchtelingen. Ja, de projecten hebben wij. Audio Bijbelproject. Als u niet kunt lezen, wil niet zeggen dat u de Bijbel niet kan begrijpen en verstaan. Dat doet SBG het in audio voor u. Vooral in het binnenland hebben we dat gedaan. De proclaimers. En de video's die we ook meegeven. En als u niet kunt zien, dan hebben we een braille project, toch broeder? Dat is er ook voor onze doelgroep. En de speciale groepen Bijbels voor women en youth. Dat hebben wij ook. Niet alleen maar Bijbel op hun niveau, maar ook activiteiten worden georganiseerd. Bijbelcurs en vrouwenseminars. Decennia lang, broeders en zusters, is SBG zo bezig. Worden we moe, broeder Erdi? Nee, we gaan door. SBG heeft zich ingezet om de Bijbel toegankelijk te maken voor alle mensen in Suriname. Ongeacht hun achtergrond, taal of cultuur. Onze missie, gedreven door liefde voor God en medemens, heeft geleid tot de verspreiding van duizenden Bijbelsmaterialen en vertalingen die levens hebben veranderd. Levens hebben veranderd en gemeenschappen hebben gevormd. Dat hebben we gezien, niet alleen in Suriname, maar ook in Guyana en de dorpen. Als we terugkijken op deze reis, u bent nog steeds met me op reis, u past naar uw seatbelt, zien we Gods trouw weerspiegeld in elk moment. In de vreugde van het zien van mensen die Gods woord lezen. Wel in hun eigen taal. In de troost die de schriften brengen in tijden van nood. En in de kracht van een gemeenschap verenigd door het delen van het evangelie. Ja, we vieren vandaag 58 jaar. Maar we klaar niet. We klaar niet. We ook online, we ook voeren, zei de directeur naar. En daarom willen wij dat samen met u aan het doen. Als we vooruit kijken naar de toekomst van SBG,
dan moeten we het met een hernieuwd gevoel en een vastberadenheid en passie voor onze missie gaan doen. Laten we ons blijven inzetten voor het verspreiden van Gods woord, wetende dat onze arbeid niet te vergeefs is in de Heer. Zuster Reda had gezegd, God is rechtvaardig. God ziet en God weet, God is getrouw. Laten wij dat gezamenlijk doen. Samen met de directie, samen met het bestuur, samen met u allen. We willen u dank zeggen. Huidige donateurs, leiders die ons ondersteunen en gebeden. We willen u danken. Directeur, staf en personeel, we willen u danken. We willen u ook danken dat u vandaag vrij hebt gemaakt en dat u nu helemaal bent geprikkeld om een deelgenoot te zijn, een partner te zijn voor dit mooie werk wat God doet hier in Suriname via het Surinaams Bijbelgenootschap. Mogen de Heer u allen rijkelijk zegenen en een fijne dag verder. God bless. Ik wil dan uitnodigen Pastor Stephen Tulle en zuster Lucinda Pinas-Daarson. Pastor Stephen Tulle die gaat bidden voor het Bijbelvertaalwerk. Projecten in uitvoering dat de Bijbel mensen aanspreekt. Dat zijn de twee gebedspunten. En zuster Lucinda Pinas gaat bidden voor de situatie in Haiti, de situatie in Oekraïne, de uitdagingen als internationale organisaties. U weet wat er gebeurt in Israël en in Palestina. Laten we bidden. Eeuwige Vader, schepper van hemel en aarde, heilig, heilig, heilig is uw naam, o Heer. Groot zijn uw werken. Dank u wel, Heer, dat we vandaag bij elkaar mogen zijn, Heer, om te bidden voor de verdere verspreiding van uw woord. In Hosea hoofdstuk 4, vers 6 zegt u, Heer, dat uw volk ten gronde gaat door gebrek aan kennis. En niet gewoon kennis, maar kennis van God. En de Bijbel is het centrum, Heer, van uw kennis en om u te leren kennen. Vader, in onze christelijke geschiedenis hebben we 1260 jaren gehad waarbij de Bijbel niet toegankelijk was, Heer, voor de gewone mens. En dank u wel, Heer, dat u hervormers heeft laten opstaan, Heer, om de waarheid te herstellen en het woord weer ter beschikking te stellen, Heer, van het gewone volk. En dank u wel, Heer, dat u deze man hebt gebruikt, o Heer, om een verandering te brengen. En dat uw woord niet is weggepakt van degene die het hardst nodig hebben. Dank u wel, Heer, dat u degene bent die uw woord hebt geconserveerd, o Heer. Vader, het is een wonder, o Heer, dat we vandaag uw woord tot onze beschikking hebben. Het is dat u mensen hebt gebruikt, o Heer, zodat we vandaag toegang hebben tot uw woord. Vader, help ons om te weten dat het niet vanzelfsprekend is dat het woord tot bij ons komt. Vader, we leven in een tijd waar we misschien denken dat we ons hebben verrijkt, dat we aan niets gebrek hebben, o Heer, als christelijke kerk. Terwijl u ons zegt, Heer, dat we jammerlijk zijn, dat we arm zijn, naakt en blind. En dat u ons aanraadt, o God, om van u te kopen goud dat gelouterd is. Dat is het geloof dat gezuiverd moet worden, o Heer. Verder raadt u ons aan, Heer, om witte kleding te kopen. En dat is de gerechtigheid van Christus. En ook vraagt u, Heer, om ogensalf van u te kopen. En dat is geestelijke onderscheidingsvermogen.
Ik bid, Heer, dat we deze ernstige boodschap tot ons nemen en ervoor zorgen, Heer, samen, dat de Bijbel beschikbaar is en blijft voor elk een. Want Christus is gestorven voor elk een. En ik bid, Vader, dat het evangelie, het eeuwige evangelie, dat is de goede boodschap, dat is Jezus Christus, dat mensen in aanraking mogen komen hiermee door de Bijbel, dat vertaald wordt in verschillende talen. Voor elke stam, natie, volk en taal, o Heer. Vader, we leven in hele moeilijke tijden, o God, waarbij onze samenleving steeds meer seculairder wordt, o Heer. We leven in een tijd waarbij we niet meer praten over postmodernisme, maar post-christelijke tijdperk, o Heer. Waarbij mensen, groepen mensen zijn, Heer, die helemaal geen affiniteit willen hebben met de kerk en anderen die niet tot de kerk willen behoren. Vader, de samenleving wordt steeds meer liquide. Er is geen absolute waarheid soms voor bepaalde mensen. Alles is relatief. Maar we weten, Heer, dat uw woord de absolute waarheid is. U zegt, Jezus heeft gebeden, Heer, voordat hij het in het hoogpriestelijke gebed heeft gebeden, dat u ons heilig in uw waarheid, uw woord is waarheid. Laten we uw woord koesteren, o Heer, en laat het te zien zijn in ons leven. Mensen kunnen misschien de Bijbel niet lezen, maar door ons karakter kunnen ze God leren kennen. We zijn een open boek, o Heer. Mogen het zo zijn, Heer, dat het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap verder mag gaan om in deze nieuwe uitdagingen die we hebben, de Bijbel te presenteren op een manier dat begrijpelijk zal zijn, Heer, voor de postmoderne mind. Zonder dat we komen aan de integriteit en de authenticiteit van uw woord, o Heer. De verpakking kan anders zijn, maar aan het woord, daar kunnen we niet komen, Heer. Zo ik bid, Heer, dat uw woord elk hoek van Suriname mag bereiken en Guyana. En eigenlijk de hele wereld. Mogen het zo zijn, o Heer, dat uw wil mag blijven geschieden. En dat we allemaal mogen uitkijken naar uw wederkomst. Want dat is onze grote verwachting, o Heer. Maar we kunnen niet alleen gaan. We dienen iemand mee te nemen. En als we niemand meenemen, kunnen we zijn wij waarschijnlijk ook niet daar. Zo help ons, Heer, om de Bijbel als onze leuze gebruiken, Heer. De waarheid en de waarheid alleen. Zegent u het werk van het SBG, allen die ons dit werk ondersteunen. En dank u, Heer, dat we dit ook in Suriname hebben. In Jezus' naam. Amen. Hemelse Vader, wij komen op dit moment eenvoudig voor uw troon. En als we dat doen, Heer, dan zijn we blij. Blij omdat door uw genade het Surinaams Bijbelgenootschap vandaag 58 jaar mag vieren, Heer. Maar naast het vieren van feest, Heer, Heer, zijn we ons ervan bewust dat er heel veel leed is. In ons eigen land, maar ook daarbuiten. Heer, en we hebben het vandaag vanuit Psalm 58 gehoord. Dat u een rechtvaardige God bent. En dat u opkomt voor het recht, Heer. Vader, en op dit moment weten wij dat er zoveel onrecht plaatsvindt, Heer. In Haiti, in Oekraïne, in het Midden-Oosten. Heer, wij kunnen het niet vatten. Het gaat ons verstand te boven, Heer. Vader, elke dag sterven er onschuldige kinderen. Sterven er onschuldige vrouwen. Onschuldige mannen, Heer. Vader, en waarom? Heer, om macht. Macht, Heer God. Dat uiteindelijk, Heer God, allemaal teniet zal gedaan worden door u, Heer. Vader, en we komen op dit moment bij u. Want Vader, de artsen, legers
zijn niet in staat, Heer, al het geweld dat in deze landen plaatsvindt te beteugelen. Heer, de Verenigde Natie heeft er geen antwoord op. Heer, u bent de enige die antwoord heeft, Heer, op alle onrecht dat daar plaatsvindt in deze landen. En daarom komen wij op dit moment als leiders, als kinderen van u voor uw troon, Heer. En wij bidden, Vader, dat u uw licht gaat schijnen, Heer God, in deze situatie. Heer, u had ons voorgehouden dat naarmate de tijd nadert dat u komt, dat er oorlogen zouden plaatsvinden. Dat volk zou opstaan tegen volk, Heer. Vader, maar uw kinderen wonen in deze landen, Heer. En wij bidden, Heer, omwille van al de kinderen van u die wonen in Haiti. Omwille van de kinderen van u die wonen in Oekraïne. Omwille van de kinderen van u die wonen in het Midden-Oosten. Uw volk Israël bidden wij, Heer. Vader, hou deze landen leefbaar. Heer, hou het leefbaar in de naam van Jezus Christus. En we bidden, Heer, dat werkelijk het recht zal gaan zegevieren, Heer. Want uiteindelijk, Heer, komt de glorie u toe. Heer, u zal in het grotere plan dat u heeft dit misschien hebben toegelaten, Heer, om uw doel te bereiken. Maar, Heer, we bidden voor allen, Heer God, die u eren, die respect voor u hebben, dat u werkelijk deze landen leefbaar zal houden. Heer, alsjeblieft, Heer, gaat u ons voor. Leid u ons. Heer, begeleid u ons. Al de volkeren, al de groepen die daar, Heer, gebukt gaan door dit oorlogsgeweld, Heer. Vader, dat werkelijk uw licht mag schijnen over hen, Heer. Heer, en we bidden, breng een verandering in deze situatie. Dat is wat wij u op dit moment vragen, Heer. In Jezus' naam. Amen. Amen. Lukum yabi a audio Bible ya ni haliking en a de wan bunsani ibi deidi haliking gado taki wan sanyanga yu ye fende wan pisi fu a woutu fu gado fu libigo mo fawo yangi ay leli u fu lobi u sefi fu wabi sakafashi ju sefi fu wabi pasensi ju sefi meke u lobi makandi lobi epo ala foto meke o kishu sefi alikon ala jogi pati sei di be dia ini bumfuru fuwi a Bible yate alikin ay takianga yu en a woutu fu gadu epo wala hogi pati sei ay ni libisama mi alikin da mi fi taki gadu etakianga mi okay mi fi ka kiti ay ni misiki en a moment pembe de ay ni wan fu paki sei pembe paki sei fu pe wan sambe fu kaniati te mi alikin da mi fia ka kiti fugado pembe fita tigonya fibu mi fi so boko saka tem aliking da mi fi ka kiti da mi fita kia gado de gado etakianga mimi ya stemping Amerikaan ook goedemorgen broeders en zusters. Ik ben blij u allemaal hier te zien. De voorzitter van het Surinaams Bijbelgenootschap heeft u eerder een uiteenzetting gegeven van de geschiedenis van het Bijbelgenootschap. Eigenlijk vanaf de oprichting als Bijbelcomité tot zij verder is gegroeid naar een zelfbesturende organisatie. En vanaf de oprichting van het SBG heeft de organisatie zich ten doel gesteld om Gods woord niet alleen beschikbaar te maken, maar ook toegankelijk te maken voor verschillende taalgemeenschappen in Suriname, maar ook in Guyana. En het is mij vanmorgen een genoegen om als lid van de SBG-familie met u te delen van wat allemaal het SBG doet om invulling te geven aan haar doelstelling. Het SBG voert jaarlijks Bijbelvertaalprojecten uit, maar ook Bijbeldistributieprojecten. En waarbij verschillende
groepen en leefgemeenschappen doelgroep vormen. We beginnen bij de vertaalprojecten die het SBG in Suriname uitvoert. Het Saramakaans en Okaans Cluster vertaalproject, het Sarnami Hindi, Deuterocanonieke boeken in Sraantongo, het Sarnaams Javaans audio bijbelvertaalproject en het Sraantongo studiebijbel. Het ligt in de bedoeling dat de Saramakaans Okaans vertaalproject en het Sarnami Hindi vertaalproject na de afronding de complete bijbel in het Saramakaans en het Okaans, maar ook in het Sarnami Hindi beschikbaar wordt gesteld aan de taalgemeenschappen die de Saramakaanse taal, de Okaanse taal en de Sarnami Hindi taal bezigen. In 2022 heeft het SBG een aanvang gemaakt met de vertaling van de Deuterocanonieke boeken in de Sraantongo taal. In 2016 is de complete Bijbel in Sraantongo reeds uitgegeven. En met Gods genade is het zover dat het SBG dit jaar een aanvang maakt met het studiebijbel in Sraantongo vertaalproject. In Guyana worden de volgende vertaalprojecten uitgevoerd: het Akawayo, Patamuna Wapishana clusterproject. En met Gods genade heeft het SBG dit jaar alvast een voorbereiding getroffen voor de start van een nieuw vertaalproject in het Guyana Creools taal. Naast de vertaalprojecten voert het SBG ook verschillende distributieprojecten uit, in zowel Suriname als in Guyana. Het end-to-end project, Sraantongo in Braille project, Bibles for Women and Youth, Bible Stories for Children in Ogun en in Saramakan, oftewel de prentenbijbel, en Empowering Guardians of Tomorrow. Het end-to-end project biedt mogelijkheden aan, in het bijzonder mensen die het schrijven en het lezen van de Nederlandse taal niet machtig zijn, om zodoende ook Gods woord beschikbaar en toegankelijk te maken voor hen. Door middel van vertoning van gospelfilms, het organiseren van luistergroepen, door middel van de audio devices zoals de proclaimers, de torches en de memory SD cards. En bij het organiseren van de luistergroepen komen steeds 3 vragen aan de orde. Waar ging het verhaal over? Hoe sprak God tot jou? En wat doe je met de informatie? Daarnaast wordt de Bijbel, complete Bijbel of Nieuwe Testamenten in de moedertaal ook beschikbaar gesteld aan de taalgroepen. En wanneer mensen geraakt worden door het luisteren of door het zien van de gospelfilms, maar ook door het lezen van Gods woord, sluiten ze dan aan in een lokale gemeente. Het Sraantongo in Braille. Wereldwijd zijn er maar slechts 44 talen die de complete Bijbel in het Braille beschikbaar heeft. En het Braille is eigenlijk het enige medium voor een persoon die blind is om zelfstandig Gods woord te kunnen bestuderen en te lezen. En op grond van dat gegeven hebben dan Bijbelgenootschappen wereldwijd de uitdaging aan. Gaan de Bijbelgenootschappen wereldwijd de uitdaging aan om Gods woord dan beschikbaar te maken in Braille. Suriname, waaronder Surinaams Bijbelgenootschap, die in 2020 een samenwerking is aangegaan met het Duits Bijbelgenootschap om de gehele Bijbel in Sraantongo uit te brengen in Braille. En in 2023 heeft de lancering plaatsgevonden van de voelbare peuterbijbel in het Nederlands. En het ligt in de bedoeling om dan dit jaar de peuterbijbel beschikbaar te stellen in Suriname. Op het scherm ziet u een voorbeeld van de peuterbijbel. De peuterbijbel biedt 8 verhalen
in braille en in extra grootletter. De verhalen zijn voorzien van eenvoudige afbeeldingen die goed zichtbaar en voelbaar zijn. Verder is de voelbare peuterbijbel voorzien van een audiopen, waarmee de verhalen en de beeldbeschrijvingen kunnen worden beluisterd. En tot slot wil ik het Empowering Guardians of Tomorrow project nader toelichten en extra onder uw aandacht brengen. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft een bepaalde verantwoordelijkheid naar de gemeenschap toe en daardoor ook oog en oor voor bepaalde maatschappelijke onderwerpen binnen de gemeenschap. En het doet het SBG wat om te vernemen dat er, doordat de turbulente economische situatie in het land, er een extra laag van complexiteit wordt toegevoegd aan de bestaande uitdagingen waarmee kinderen allemaal te maken hebben, waaronder armoede, verwaarlozing, beperkte toegang tot onderwijs, maar ook fysieke en mentale mishandeling en seksueel misbruik. En het SBG is van mening dat door educatie en door het serieus naleven van Bijbelse principes de cirkel van armoede doorbroken kan worden. En middels dit project beoogt het SBG om de kwetsbare kinderen een helpende hand te reiken door middel van praktische hulp en het bieden van Gods woord. En ik ben ervan overtuigd dat elk van u hier een speciale plek heeft in uw hart voor kinderen, in het bijzonder kinderen van Suriname. En het SBG is de mening toegedaan dat door gezamenlijk te geven, en meer nog van Gods boodschap over liefde en hoop met deze kinderen te delen, wij gezamenlijk een groot verschil kunnen maken in het leven van deze kwetsbare kinderen. Rest mij u te danken voor uw aandacht en ik hoop dat ik u hiermee verder heb geïnformeerd over het Bijbelgenootschap en het werk dat zij allemaal uitvoert. Dank u wel. Hartelijk dank, Marilyn. Marilyn zei daarnet, ze weet zeker dat u hart hebt voor de kinderen. En we weten dat de vijand het gemikt heeft op onze kinderen, op onze jeugd. Toch? We kunnen schelden, ons hart kan bloeden van wat er gebeurt in hun leven, wat de vijand doet door hun. Maar één ding kunnen we zeker doen en dat is bidden voor ze. Want we weten dat God in staat is en Hij wil het ook omdat Hij niet wil dat één verloren gaat. Toch? Om verandering te brengen in hun leven. Ik vraag dan zuster Gloria Liquishu om te bidden voor de kwetsbare kinderen en voor hun opvoeding. En dan vraag ik pastor Milton Veldkamp om te bidden voor onze jeugd. Te bidden tegen de criminaliteit onder de jeugd. En bidden dat jongeren in aanraking komen met Gods woord. Halleluja. Halleluja. Vader God, wij loven en prijzen uw naam. U bent een goede en grote God. Maar papa, op het moment die simon praxeri garo, de moro swaki, de moro kwetsbaar, de moro hulpeloos wang naar midri. En dat die piking garo, fusranang. Vader God, Heere, we weten dat er sommige kinderen zijn die elke dag, als ze zien dat het begint te schemeren en nacht wordt, dat ze angstig en bezorgd worden om dingen die hun overkomen in het holst van de nacht, in de geheimenis. Heere God, we bidden, Heere God, voor deze kinderen, Vader. Heere, we bidden voor de kinderen vooral, Heere God, die niet opgroeien met hun biologische ouders. Heere, die wonen in tehuizen of als kweekjes, als zakjes rijst, iedere keer moeten verhuizen. Dan worden weggeplaatst bij een tante, bij een oom, bij een opa. O Heere God, Vader, wat gebeurt er in ons land? Heere, we hebben diep verdriet daarover. Heere, ons hart is verbroken.
Als we daaraan denken wat er gebeurt met onze kinderen. Het zijn niet die kinderen, Vader. Het zijn onze kinderen waarvoor u ons verantwoordelijk roept. Deze generatie vandaag in Suriname. Vader God, ontferm u over onze kinderen. Heer, help onze kinderen. We bidden om bescherming voor onze kinderen. Heer, we bidden, Heer God, om voorziening voor de kinderen. Heer, want we weten dat het vaak de armoede is die maakt, Heer, dat deze kinderen in zulke situaties belanden. Ouders, papa's, mama's, die radeloos zijn, die niet weten wat ze moeten doen, Vader God. Heer, en een toevlucht nemen tot allerlei zaken, Vader. Heere God, in uw verwardheid, in uw frustratie, in uw stress, o koning der koningen. Heere, we bidden om bescherming voor onze kinderen. Heere God, de kinderen in de huizen vooral, Vader. De kinderen, Heere God, die, Heere Jezus, hulpeloos zijn. Die worden gepest op school, Vader. Heere, we bidden voor de kinderen die verwaarloosd worden. We bidden voor de instanties, Heere God. Heere, dat u het bekrachtigt om zich te ontfermen over de kinderen. We bidden voor ons als gelovigen, als kerken. Heere, dat we niet zullen wegkijken. Heere, want u heeft ons geen geest gegeven van lafhartigheid, maar een geest van kracht, van liefde en van bezonnenheid. Heer, ik dank u wel dat u ons daartoe gaat krachtigen als kerk, als gelovigen, als uw lichaam. Want wij zijn uw lichaam. Wij zijn uw handen die de kinderen willen omarmen. Wij zijn uw voeten die willen gaan naar deze kinderen. Wij zijn de ogen die vol liefde willen kijken naar deze kinderen. Want u heeft gezegd, laat de kinderen tot mij komen en hou ze niet tegen. Want voor hen is mijn koninkrijk. Heer, wij loven en prijzen u dan voor alle kinderen in ons hele land. Heer, vanaf het Tumac-Humac-gebergte tot aan de Atlantische Oceaan. Vanaf de Korantijn tot aan de Marouwijnen, o koning der koningen. Ontferm u over de kinderen van Suriname, Vader. De jongetjes die kinderarbeid doen. Die met hun kruiwagentjes, Heere God, in Albina werken, Heere God. En mijn moeder en hun broertjes en zusjes te helpen, Heere God. Ontferm u, Heere God, over de jongetjes die vaderloos zijn. Omdat uw kinderen, vaders 2-3 weken iedere keer weg zijn van huis. Om te werken in het binnenland, o koning der koningen. Ontferm u, Heere God, over onze jongens. Ontferm u over de ouders, de papa's en de mama's. Heere, we bidden, Heere God, dat u, Heere, de huwelijken in het land gaat versterken. Heere, zodat er eenheid zal zijn in onze gezinnen. Omwille van de kinderen, heiland. Heere, dat u de vaders en de moeders brengt naar elkaar toe, Heere God. De huwelijken krachtig maakt, Vader. Heere, want wij houden van onze kinderen, Vader. Maar wij falen zo vaak. Heere, daarom bidden wij u om genade voor de huwelijken. Heere, om kracht voor alle papa's en mama's. We bidden voor bescherming voor de kinderen. We bidden, Heere God, heiland, dat alle kinderen, Heere God, zullen leren om gehoorzaam te zijn en te luisteren, Vader. Heere, we bidden voor de leerkrachten, Vader God, op school. Bekrachtig hen, o koning der koningen. Heer, ik dank u wel, Heer Jezus, dat uw hart uitgaat naar de meest hulpelozen, de zwakken, de kwetsbaren. Wat is zwakker dan een baby, o koning der koningen? Ontferm u over de kinderen, die soms niet eens geboren worden. Heer, heiland, de vele abortussen die plaatsvinden. Wees ons genadig, heiland. Heer, om dit onschuldig bloed, heiland. O koning der koningen, ontferm u over onze kinderen, heiland. Wees ons genadig. Heer, we bidden, Heer God, voor de kinderen, heiland, dat ze zullen opgroeien in uw genade, in de vrezen des Heeren, Vader. We bidden dat deze kinderen, alle kinderen, Heer God, de kans zullen hebben om u aan te nemen als een redder en verlosser. Raak u aan, Vader God, in Jezus' naam. Heer, we bidden dat de zielen van onze kinderen behouden zullen zijn, Heer, voor de eeuwigheid. Dat u de kinderharten vervult met liefde, met vrede, met blijdschap, o koning. Heren, en de kinderen die gewond zijn geworden, dat u die harten geneest van alle trauma's. Heren, alle ellende, alle moeilijkheden die zij zo jong al moeten meemaken en doorstaan. Heren, dank u wel daarvoor, Heere God. Dank u wel dat u ons als papa's, als mama's, als opa's en oma's altijd weer in herinnering zult brengen. Omdat we nooit zullen vergeten dat elk kind, hoe klein ook, is geschapen naar uw eigen beeld en uw gelijkenis. Blessed in Jesus' name, we begin
In Jezus' naam. Amen. Onze Vader, dank u wel, mijn God. U zit op de troon en u heeft nog steeds alle macht in hemel en op aarde. En ook vandaag, mijn God, proclameren wij uw heerschappij, uw gezag, mijn God, over onze levens, mijn God, maar ook over deze natie waarin u ons hebt geplant. We danken u wel, mijn God, dat uw hand niet te kort is om te verlossen, maar, o God, Heer, kracht genoeg is om bevrijding en verlossing te brengen. We danken u wel, mijn God, dat u regeert voor eeuwig. En ook vandaag, mijn God, beleden wij onze afhankelijkheid van u. We beleden dat we niets kunnen doen zonder u. Heere God, u geeft wijsheid, u geeft inzicht en de wijsheid die van u is, mijn God. En komt, mijn koning, Heere, heeft eeuwigheidswaarde, mijn God. En daarom bidden wij vandaag, in het bijzonder voor de jeugd, mijn God. Terwijl we zeggen de jeugd is de toekomst van morgen, mijn God, wil ik vandaag zeggen dat die toekomst reeds begonnen is. We bidden, o God, Heere, dat uw hand wil uitstrekken naar deze groep. Heere God, en we weten dat de boze, Heere God, in grimmigheid is neergedaald om te vernietigen, te stelen, te slachten. Maar Vader, vandaag, Heer, als uw kinderen, Heer, als uw kinderen die hier zijn, mijn God, vergaderd in die ene naam van uw Zoon Jezus Christus, Heer. Heer, roepen wij u aan. En ik geloof, mijn God, zoals uw woord het zegt, waar twee iets eenparigs begeren, het zal hun ten deel vallen. En daarom roepen wij u aan, mijn God, om genade te tonen, mijn God. En uw sterke hand in beweging te brengen, mijn God, voor, o God, Heer, de toekomst. Voor, o God, de jeugd, voor de jongeren, mijn God, Heer. We bidden, o God, voor hun, waar zij zich ook bevinden, o Koning, Heer. Terwijl ze zo blootgesteld zijn aan alle soort verleidingen en verzoekingen en verwarringen, mijn God, Heer. Heer, kan u komen, komt u in actie, mijn God, en laat uw licht doorbreken in hun leven, mijn God, Heer. Dat, o God, Heer, u hun trekt uit de duisternis en brengt en plaatst in het licht van u, mijn God, Heer. Heer, God, zij die, o God, Heer, om welke reden dan ook, o God, Heer, in situaties zijn, Heer God, geraakt, mijn Koning, Heer. In de criminele circuit zijn gekomen, mijn God. Ik bid dat uw hand, o God, uitstrekt en hun trekt uit deze situatie, mijn God, Heer. Vader, dat, o God, Heer, u iets wilt doen in het bijzonder in dit land Suriname, mijn God. Voor de jeugd, voor wat de jongeren betreft, mijn God. Dat, o Koning, Heer, een opleving zal plaatsvinden, mijn God, Heer. En begint bij uw huis, begin in uw huis, mijn God, Heer. Doe die opleving opstaan in harten en levens, mijn God, Heer. Waar de jongeren, o God, zullen hongeren en hunkeren naar u, mijn God. Zoals u zegt in Psalm 24, dat dit de generatie is die naar u zal zoeken, die naar u zal vragen, mijn God. Doe die honger ontstaan en laat het gaan uit de gemeente, naar de straten, naar de buurten, naar de districten, o God, zelfs in de binnenlanden. Laat die drive, laat die honger, laat het verlangen, laat het vuur, mijn God, uit het hart komen, mijn God, Heer, om anderen te reiken, om anderen te bereiken, om anderen te trekken uit die duisternis, mijn God, Heer. Beweeg ons hart, mijn God, wij die hier zijn in het bijzonder. Maar, o God, laat dit gebed ook gaan naar de huizen, de werkplekken, mijn God, de scholen, mijn God, Heer. Heer, of de overheidskantoren, mijn God, Heer. Dat u daar harten wil prikkelen, Heer God, en dat werkelijk, Heer, wil overtuigen. Dat zaken moeten veranderen, mijn God, zodat dat werkelijk de deur kan worden geopend voor de jeugd, mijn God, Heer. We bidden, o God, voor die genade. Heer, wil u genadig zijn nogmaals, o Koning, Heer. Red ze, mijn God, Heer. Bevrijd ze, o Koning, Heer, van oppressie, mijn God. Bevrijd ze, God, Heer, van depressie, mijn God, Heer. Heer, waar, o God, het lijkt, o God, alsof het uitzichtloos is, o God, Heer. Heer, God, vanwege de toestand in het land. Maar bidden, God, Heer, dat zij u kunnen zien en aanschouwen. Dat er hoop is, dat er leven is, dat er verandering mogelijk is. En dat, o God, u het beste met hun voor hebt, mijn God, Heer. Zoals u ons dat hebt beloofd, mijn God, Heer. Dat u goede gedachten over ons koestert. Dat ze die openbaring mogen krijgen. Dat ze dat woord mogen ontvangen. Dat, o God, Heer, uw woord toegang zal vinden daar waar ze zijn. In de gevangenissen, mijn God, Heer. In de huizen, mijn God, Heer. In de buurten, o Koning, Heer. Waar zij zich ook bevinden. Dat zij uw woord zullen ontvangen, mijn God, Heer. Om, God, Heer, hun eruit te halen. Heer God, want
zoals u dat zegt, uw woord is een lamp voor ons voet en een licht op ons pad. Heer, laat dat het ook voor hun zijn, mijn God, Heer. En trek deze generatie eruit, mijn God, Heer. Heer, dat ook God, dat werkelijk uw woord in vervulling zal gaan. Dat zij zullen uitgaan naar u, mijn God, Heer. Dat hun hart zal uitgaan naar u, dat er een verlangen zal ontstaan. Heer God, wij kunnen komen met programma's, mijn God. Heer God, wij kunnen komen met wijsheden. Maar oh God, als uw geest niet overtuigt, mijn God. Als uw geest niet doordringt in levens. Heer, kunnen we het niet. En daarom roepen wij u aan. En vragen wij om uw geest uit te storten, mijn God, Heer. En uw hand uit te strekken daar naar de plekken en plaatsen waar ze zich bevinden. Trek ze tot u, mijn God, Heer. Breng ze tot u, mijn God, Heer. Breng ze tot inkeer, mijn God, Heer. Overtuig van zonde, gerechtigheid en oordeel. En breng ze, God, op hun knieën voor u. In overgave naar u, mijn God, Heer. Heer, en red deze natie, o koning, Heer. Red de jongeren, o God, van deze natie in het bijzonder, o koning, Heer. We danken u wel, mijn God, dat u bent een hoorder en een verhoorder van gebeden, mijn God, Heer. En u zit op de troon, mijn God. Wat er ook gebeurt, u regeert voor eeuwig. En u heeft alle macht in hemel en op aarde. En elke knie zal buigen voor u. En de tongen zullen belijden dat u bent Heer boven al wat leeft, mijn God. We danken u wel, Vader, dat u hoort. Middag, Sister Sunta. Tadi aku do. Audio di debi chakoda ota hai kaki no abidum sabulu. Mi feni umen sonne. Di am hati itanga. Mi da kuma be no isonda sei mi fen sonne delu. Dim hai kai audio no iso itanga di adam. No dim hai ke no nande atakita e ya stiwasi problem no imusu begi. No mi begi ne liba no dim begi ne liba. No dim begi ne liba mfen sonne hiya. Abidan begiati. So tanga ta idaka di umusu gopa hati osu se abidama gat anga sonda madim begi ne liba no kadu bi happy. Ai begi dari bam datele kidim dia hati osu beta nyam sei. So fa semto na dia ai begi liba ta begi tedim pai mi imi bi blow mator gal Canada no hem bi feni. Kata kenas dem dia. En zo zijn er vele getuigenissen die niet alleen hier in Suriname, maar ook in Guyana eigenlijk te horen zijn van wat Gods woord allemaal doet in Suriname, Guyana, maar ook daarbuiten. En soms ben je bezig vanuit de stad en je hebt geen besef van wat er allemaal gebeurt en hoe God zelfs werkt. En een mooi voorbeeld wil ik u vandaag geven is dat wij zijn begonnen toen met de distributie van de audiobijbel, zoals het wordt genoemd. Eigenlijk heet het Proclaimers. En we hebben dat dus gedistribueerd onder de trio Indianen. En op een gegeven moment krijgen we een speciaal verzoek dat er audiëntie is aangevraagd om op bezoek te ontvangen van de Gramang van de trio's. Hij is nu helaas al overleden. Nu heeft zijn zoon overgenomen. En hij komt en zegt, luister, nou, ik weet niet wat jullie gaan doen, maar die 20 die jullie hebben gestuurd is niet genoeg. En we zeggen, wat is er dan gebeurd? En hij zegt van, luister, 3/4 ervan hebben we achter moeten laten in Brazilië. Dus zonder dat wij weten, zijn die proclaimers de grens overgegaan naar Brazilië. En hoe komt dat? Het is namelijk zo dat elk jaar wordt er over en weer getreffeld. En je weet, de Indianen kennen geen grenzen. Voor hun is, waar mijn familie is, daar moet ik ook zijn. En elk jaar wordt er dus dan een bezoek gebracht naar de familie aan de Braziliaanse kant. Nee, het was eerst omgekeerd. De familie had een bezoek gebracht naar de Surinaamse kant, kwam Malasimutu. En op een gegeven moment moeten ze terug. En het is niet een 1 dag lopen, het is zeker 10 tot 14 dagen lopen in de jungle. En dan showen ze met alles, potten, pannen, ze gaan ook jagen enzovoorts. Ik denk dat u wel een beeld heeft hoe dat allemaal gaat. En elke avond, wanneer ze zo rond 5 uur, 6 uur eigenlijk dan het potje gaan klaarmaken voor de dag, dan draaiden ze op een gegeven moment de proclaimers, die ze dus door mee hadden, om te luisteren, om de nacht eigenlijk, ja, iets te hebben om de nacht door te brengen. En de familie luisterde mee, het is in hun eigen taal, ze begrepen het, er werd erover gesproken. En ze kwamen dus nu aan in de dorpen aan de Braziliaanse kant. En ze hebben dus daar ook zo'n 10, 20 dagen doorgebracht
Want je moet weer op krachten komen voordat je die reis weer terug kan maken. Want het is over de bergen. Ik denk dat u een beetje weet hoe dat allemaal daar is. En toen ze op het punt staan om terug te komen, toen zei deze familie, luister, jullie mogen al jullie pottenpannen meenemen. Maar die proclaimers, die moeten jullie hier laten. Oké? Dus al die 20 die we hebben gestuurd, 15 stuks hebben ze dus daar gelaten voor de mensen daar aan de Braziliaanse kant. En er werd dus gevraagd naar meer van dit soort materiaal. Nou, dat is niet alleen hier in Suriname gebeurd. Ik ga u een ander mooi verhaal vertellen, want soms getuigenissen inspireren je om te zien hoe God werkt. En om te beseffen dat eigenlijk het werk wat wij doen, we zijn eigenlijk alleen maar instrumenten. God is zelfs bezig hoe hij zijn weg en zijn woord ingang laat vinden. Wij waren bezig om die proclaimers onder de Wapishana-Indianen, en voor zij die de map van Guyana een beetje kennen. De Wapishana die woonden aan het zuidoosten van Guyana, eigenlijk met op de grens met Brazilië. En het is alleen maar savanneland, dus daar zie je geen bergen. Of je ziet wel een paar bergen, maar het is meer savanneland. En we waren bezig eigenlijk die proclaimers te gaan distribueren naar de verschillende dorpen. En de eerste middag dat we aankomen, want je vliegt naar Lethem en vanuit Lethem ga je die dorpen bezoeken, is in het dorp Sint Ignatius. En we komen daar en we zien iemand zitten in de meeting die we hebben met de voorgangers. Maar niemand van de voorgangers kent hem. Dus niemand zit met hem, die man zit alleen. En we doen onze presentatie en we leggen uit van zo moet het werken, dit is de bedoeling. En het is in jullie eigen taal en jullie mogen zelf beslissen hoeveel jullie willen voor jullie dorp enzovoorts enzovoorts. Ik denk dat ik leuk genoeg praat, no? Ja. Dus op een gegeven moment vragen we van maar wie bent u? Van waar komt u? En hij zegt, ik kom vanuit de Braziliaanse dorpen. En die andere voorgangers zeggen, wij kennen niet, we hebben nooit hem ontmoet, we weten niet waar hij komt. En toen vroegen we van, maar hoe komt u, hoe weet u dat wij deze middag eigenlijk hier deze meeting zouden hebben met de voorgangers? Hij zegt, 3 dagen terug kreeg hij een droom. En in die droom zei de Heer hem, je moet gaan naar het dorp Sint Ignatius. Hij had nog nooit van die dorp gehoord, maar het woord Sint Ignatius kwam in hem op. Hij is toen op de map gaan kijken en hij zag dat het aan de Guyanese kant was. En hij zegt, de volgende avond ging hij weer slapen, kreeg hij weer die droom. Je moet naar Sint Ignatius. En op een gegeven moment zei hij van, maar Heer, ik heb geen geld. Ik kan niet gaan. Ik weet niet eens hoe daar te gaan. En de derde avond ging hij slapen. En de Heer zei weer, je moet naar Sint Ignatius. En de volgende dag, toen stond hij op, 4 uur in de ochtend, maakte hij zijn vrouw wakker en zei van, luister, ik weet niet wat, maar we gaan naar Sint Ignatius. Dus pak alles in. Om 5 uur begonnen ze te lopen naar de hoofdweg. Bij de hoofdweg zochten ze naar een lift. Iemand die de weg kende naar Sint Ignatius. Op een gegeven moment stopt er een auto en zegt, luister, ik ga niet naar Sint Ignatius, want ik weet niet waar het is. Ik ken alleen de Braziliaanse kant. Ik ga je brengen tot Bonfim. Hij zegt, geen probleem. Ze zeggen, ga tot Bonfim. Bonfim is het laatste dorp bij Brazilië met de grens naar Guyana. Bij Bonfim vraagt hij die mensen, waar is Sint Ignatius? Er stopt toevallig een man daar, die een pick-up had. En hij zegt, luister, ik weet, het is aan de Braziliaanse kant, stap in, ik zal je brengen. En zo is hij dus die dag in die meeting terechtgekomen. En heeft hij het woord van God op een audio device gehad, want ze kunnen niet lezen en schrijven. En hij heeft het woord gebracht. Hij heeft 10 stuks meegebracht. Ik kan u op dit moment zeggen, is de vraag naar proclaimers zodanig groot dat we niet in die behoefte kunnen voorzien, die er nu leeft aan de Braziliaanse kant. Er zijn op dit moment, waar men dacht dat er 9 dorpen, Wapishana-dorpen zijn, blijkt er nu dat er meer dan 20 Wapishana-dorpen zijn, waar men vraagt naar meer proclaimers en meer van het Nieuwe Testament. Dat is wat God doet. God is niet afhankelijk van ons. God is niet afhankelijk van ons. Wij zijn slechts een instrument. En hij wil door ons werken. En Bijbelgenootschap is slechts een instrument. En soms zeg ik, wij weten soms niet eens hoe of wat, maar de Heer baant de weg en zorgt dat we kunnen doen wat we moeten doen. Zo zijn er nog meer getuigenissen van eigenlijk in elk dorp waar we zijn geweest. Ik weet als u het dorp Pada krijgt. Laatste getuigenis. Het dorp Pada kent u, aan de boven Suriname,
is een heidensdorp, kom je niet makkelijk binnen. En op een gegeven moment hebben we daar onze coördinator Michel Jona. En hij komt het dorp daar binnen. En het is een dode is in het dorp. En u weet hoe dat is, als er een dode is. Wat er gebeurt, er mag niets gebeuren. Alles is down. En s'avonds dan wordt er gefeest. Maar het heeft geregend, de eerste avond heeft het zodanig geregend dat ze niets konden doen. De tweede avond heeft hij gevraagd van luister, in plaats van dat jullie muziek gaan maken, dansen en zo, mag ik de Jezusfilm vertonen. Dus die mensen dachten van, hé, laten we die man een break geven, dan gaat hij weg. Dus ze hebben hem die Jezusfilm laten vertonen. Nadat die Jezusfilm, je weet het duurt 2,5 uur om en bij die Jezusfilm, echt die oude versie, maar straks over een ander praten. Dan hebben ze gezegd, draai het nog een keer. Dus ze hebben het 3 keer gedraaid die avond, dus van 's avonds tot in de ochtend, 5 uur 's ochtends. Hij moest het 3 keer draaien. En op een gegeven moment heeft hij een oproep gedaan, er kwamen 5 vrouwen tot geloof. 5 vrouwen. Hij heeft gezegd van luister, jullie moeten samenkomen. Hij heeft toen die proclaimers met het oud model, we hebben het oud model niet meer. Lijkt echt op een grote radio. Met een krenker waar je het dus moet opwinden. Hij heeft gezegd jullie moeten samenkomen en elke keer ernaar luisteren. En ze hebben dat gedaan. En hij is na 3-4 maanden komt hij het dorp weer binnen. En hij gaat die vrouw opzoeken bij wie het heeft gelaten. En blijkt dat die groep is gegroeid van 5 naar 12. Ik zou zeggen van 5 naar 12 is toch niet geweldig. Maar van 5 naar 12 volwassenen. Maar weet je hoeveel kinderen? Weet je hoeveel kinderen? Meer dan 60 kinderen kwamen om te luisteren. Op een gegeven moment heeft hij zijn instructies gegeven van luister, zo moet je het woord luisteren. Hij is dominee zelf, dus hij heeft een beetje uitleg gegeven. En op een gegeven moment wordt hij geroepen door de kapitein. Wat blijkt? Dat die 12 is gegroeid naar 60. Van 60 is het zodanig gegroeid dat die kapitein heeft laten roepen van luister. We denken dat het dorp nu ready is voor een kerk. Wanneer ik zeg van God werkt op zijn eigen manier en zijn eigen methode en wij zijn slechts instrumenten. Ik weet niet in hoeverre uw kerk al de devices heeft of ermee werkt. Maar wij hebben ze uit allerlei formaten, u mag ze straks buiten gaan kijken. In de verschillende talen, de Surinaamse talen. Maar als u zegt u wil ook Engels, en we hebben zelfs Spaans en Portugees, voor zij die onder de Spaans en Portugese werken. En het is heel makkelijk. Deze hebben we speciaal voor de Indianen, de trio's laten halen. Dat is dus dat ze ook een flashlight hebben. Want wat gebeurde er? Wanneer ze die mannen gingen jagen, dan vonden die vrouwen dat die proclaimers thuis moesten blijven. Want als die mannen het meebrachten, dan hadden zij niets om te luisteren wanneer die mannen met dat device weggaan. Dus toen hebben we deze, door een van onze andere partners, Renew, wij hebben ze laten maken, maar zij hebben het ter beschikking gesteld, waarbij het ook een flashlight heeft. En ze ook nog 's avonds gewoon kunnen luisteren. Ja. En ze dus voor zichzelf kunnen spelen. Ik heb hem gepauzeerd, no? Dus 's avonds, dan, wanneer ze voordat ze gaan slapen in hun hangmat liggen, dan luisteren ze naar Gods woord. En het mooiste is, ze kunnen het om hun nek hangen en zo vallen ze in slaap, zeggen ze. En het mooie ervan is dus dat hij ook nog met zonne-energie opgeladen kan worden. Want u begrijpt, daar gaat het moeilijk. Dus deze devices hebben we, die proclaimers hebben we, en we hebben wat we noemen een claimer. Dat is een hele kleine device waarbij u de Jezusfilm, waar u ook kan vertonen, want we hebben hem zodanig ingesteld dat hij de verschillende Surinaamse talen kan hebben. Dus waar u komt, u kiest uw taal en u kunt het vertonen. Maar niet alleen de Jezusfilm. We hebben nu ook de mogelijkheid voor de Lumo-film. Ik weet dat ze al van de Lumo hebben gehoord. Sommigen van hen hebben van de Lumo Project gehoord. Nou, wat is Lumo Project? Ze hebben nu eigenlijk al de 4 evangeliën verfilmd. En we hebben, eigenlijk is het opgenomen in het origineel
in de originele Griekse taal. Maar ze hebben dus nu voice-overs gedaan. Dus alle Surinaamse talen hebben wij dus nu in Marcus en Lucas ook available voor zij die willen gaan werken. Wat kunt u hiermee doen? Het is per hoofdstuk en het is Bible-based. Dus dat wil zeggen, als ze volgen in hun Bijbel, is het tekst voor tekst, komt het overeen. En wat er aangespoord wordt is, je kan zeggen van je luistert 1 hoofdstuk, of je bekijkt 1 hoofdstuk met een groep, en dan kan je daarover Bijbelstudie gaan houden. En zo kan je dus per hoofdstuk eigenlijk de mensen dieper en begrijpelijk het woord laten brengen. Het is geen geluid. Quando eu fiz isso, me capaz de claro que once my barroco in la dresa banataki, me quasi claro que mostra pura la bok tu game. Após como diz, vende Johannes a topo. A vende na dresa bana, para os copo, que desmos treina ali e take topo. Na só fácil. Nou, u begrijpt, we zijn een samenleving, een generatie die is ingesteld op visueel en audio. Hiermee kunt u Bijbelstudie houden, hiermee kunt u eigenlijk hele korte, want ze duren maar nog geen enkele hoofdstuk is langer dan 10 minuten. Kunt u zorgen dus dat u op een snel effectieve manier eigenlijk het woord van God kan behandelen of de mensen kan laten zien. Lumo is beschikbaar. Als u zegt wij willen er iets mee doen, we hebben hier 3 weken terug tegenwoordiger van Faithkunst bij Hering gehad, die eigenlijk ons heeft gewezen, de groep die toen aanwezig was, om met social media en met nieuwe technologie eigenlijk het woord van God te verspreiden. En ik weet dat Kroep ook die mogelijkheden heeft en ook die technologie heeft om via social media het woord van God sneller en beschikbaar te maken. Via WhatsApp is er mogelijkheden, via Facebook, via alle social media kanalen hebben ze opties waar u het woord van God kan verspreiden. En waar we denken dat onze jeugd geïnteresseerd is in grote campagnes. Ik kan u zeggen, ze komen niet daar. Wij moeten ze op hun terrein gaan bereiken. En wat is hun terrein? Social media, hun telefoon. Dus ik wil u aanmoedigen. Maar ik wil u niet te lang ophouden. Oh ja, we hebben naast dat ook dus de SD-cards dat men in telefoons kan zetten. Dan heb je de Jezusfilm op en de audio. We hebben hier op 4 talen. Wat men dus als men het in een telefoon heeft geplaatst, kan men uit 4 talen kiezen. Srana, Tongo, Wayana, Trio, deze is toevallig voor de dingen, maar we hebben ook voor andere opties, Okaans, Saramakaans. Daarna wil ik u aandacht vragen. Wij hebben deze boekjes. We hebben ze speciaal in samenwerking met het Nederlands Bijbelgenootschap laten vertalen naar de Okaans en Saramakaans. Het zijn hele kleurrijke kinderboekjes. We noemen ze de Prentenbijbel. Het zijn in de lokale talen voor de kinderen. Als ze het lezen, begrijpen ze het meteen. Ze hebben geen juffrouw nodig die ze moeten uitleggen. Deze zijn beschikbaar. We hebben nog een aantal in voorraad. Indien u geïnteresseerd bent, laat u ons weten. Het is voor u. Deze is Gado Poepeentje. En we hebben dit is dus Saramakaans en we hebben ook Okaans ter beschikking. Als u straks naar buiten gaat, mag u een paar meenemen of mag u inkijken. Dan is er een project in de pijplijn zit. En dat is dat we samen met het Nederlands Bijbelgenootschap de familie weer rondom de Bijbel willen krijgen. Eigenlijk die gezinsmeetings wat je vroeger had, voordat je ging slapen, of morgens wanneer je opstaat, waar er samen werd gelezen uit de Bijbel, is eigenlijk in elk gezin komen weg te varen. Hoe vaak zitten we nog met onze kinderen om samen uit de Bijbel te lezen? Hoe vaak zitten we nog met de kinderen om samen Bijbelstudie met ze te doen? Eigenlijk in elk christelijk gezin is het eigenlijk, ja, jij doet je ding, ik doe mijn ding en iedereen gaat zo weg. Dat is die maatschappij waarin we leven, als we eerlijk zijn. Nou, we willen de families weer rondom de Bijbel terugkrijgen. Daarom is deze Bijbel 100 stappen, samenleesbijbel ontwikkeld. Het bestaat uit 100 hoofdstukken, waarbij families samen met de kinderen Gods woord kunnen gaan lezen. Dit is het gedeelte dat uit de Bijbel is. En er worden activiteiten die het gezin samen kunnen doen rondom gedaan. Het zijn activiteiten waarbij ze kunnen samen gaan koken.
soms is het samen zoektocht, soms is het samen iets aan de arbeid doen. Elke hoofdstuk heeft weer zo zijn activiteit dat gelinkt wordt naar het Bijbelverhaal. Deze Bijbels hebben we nog niet, maar ze zijn onderweg. Dus ik wil u alvast warm maken als kerk om erover na te denken van wat kunt u doen, hoe wilt u het doen en hoe gaat u dat gebruiken. En wij zeggen als je jarig bent, dat trakteer je. Dus dat eten wat u gehad was geen tractatie. Dat was gewoon... Maar wij willen u vandaag aanmoedigen. We hebben Bijbels die u vandaag mag meenemen. We willen u niet zomaar zeggen, neemt u een Bijbel mee. En dan gaat het ergens in uw auto, op de plank. Als u zegt, u neemt 5 Bijbels mee, geen probleem. We willen dat u het wel afgeeft aan iemand. Amen. Ja. Als u zegt, u heeft 10 nodig, want u wil het aan 10 mensen geven, dan moet het echt daadwerkelijk gaan naar de 10 mensen welke u op het hart heeft. Dus neemt u zomaar niet, omdat we zeggen, zijn Bijbels ter beschikking, u mag meenemen. Maar misschien moet u de Heer vragen of wie het moet meenemen. Of wie de Heer u op uw hart heeft. Maar vandaag, en alleen vandaag, mag u gratis Bijbels meenemen als u weggaat. Er zijn een paar Bijbels in de gewone taal daar buiten. Dus voor mensen die jeugdigen in mind hebben. U moet er daar wel zijn, want dat aantal is wel beperkt wat ik heb begrepen. Daarnaast heeft u op uw tafeltje zoiets gezien, een kaartje. Het heeft een speciale QR-code. U mag hem scannen en u mag op onderzoek uitgaan waar het u naartoe leidt. We willen u vragen om het mee te nemen en het ook te verspreiden en af te geven aan iemand die u denkt dat het nodig heeft. We hebben daarnaast ook nog wat stickertjes op uw tafeltje gelegd. Voor zij die, u mag hem plakken, u mag hem meenemen, u mag hem afgeven. En dan weet u welke kant het gaat. Onze rekeningnummers staan erop. Onze rekeningnummers staan erop. En de bedoeling ervan is, we hopen dat u aangespoord bent om ons ook financieel te ondersteunen. Ik moet zeggen dat als wij kijken naar het verloop, en dan ben ik eerlijk, ik zeg het overal waar ik kom, dan moet ik zeggen dat onze individuele donateurs heel erg zijn gegroeid. En voor ons zijn individuele donateurs mensen die eigenlijk persoonlijk een commitment hebben gemaakt om ons financieel te ondersteunen. Maar in de afgelopen 10 jaar zijn onze kerkdonaties gegaan van 40 naar 33. Ja. Helaas is de kerk... Ja, helaas heeft de kerk een beetje een stap terug gedaan. Dus ik wil u aanmoedigen, als voorganger, als leider van uw denominatie. We hebben wat donateurskaarten en op de donateurskaart hebben we 3 projecten die wij graag willen uitvoeren. U mag zelfs als kerk bepalen aan waar u uw donatie wil doen. En we willen u aanmoedigen, ik begrijp het is moeilijk voor ons allemaal. We zitten allemaal in, ook de kerk zit in een moeilijke economische, financiële situatie. Maar als u ons met een klein beetje helpt, elke maand, dan is het eind van het jaar een heel groot bedrag waarmee we veel kunnen doen. En de 3 projecten zijn heel erg op ons hart dat we willen doen. Eén is Bijbelvertaling. U heeft net gehoord, wij staan aan het startpunt om de studiebijbel en Sranang Tongo te doen. Ik weet niet in hoeverre, u als leiders, weet ik allemaal, hebben ooit eens een studiebijbel nodig gehad om het woord te bestuderen. En nog steeds. Maar de mensen in het binnenland, die hebben de mogelijkheid niet. En we kunnen ze een Nederlandse studiebijbel geven, maar we hebben gemerkt dat het toch nog een beetje te ver van ze staat. Die Sranang Tongo zelfs, in bepaalde gebieden, bijvoorbeeld als je bij de Wayana en de trio gaat, is Sranang Tongo ook nog eigenlijk een stap te ver. Maar het is een stap dichterbij. Dus een stap te ver, maar toch een stap dichterbij. En daarom hebben we gezegd, we willen gaan investeren in een Sranang Tongo studiebijbel. Het stond al langer dan 8-9 jaar in onze planning. We hebben nooit financiering ervoor gehad. Nu hebben we een deelfinanciering gehad. Dus we kunnen het project opstarten. Maar we weten niet als we het project gaan kunnen eindigen. Maar we zeggen altijd, je moet stappen in geloof doen. Dus we beginnen. En we geloven dat God zelfs gaat voorzien dat we deze studiebijbel, want het project is voor 3 jaar,
dat in 3 jaren we die studiebijbel aan het eind van die 3 jaar kunnen aanbieden aan de samenleving. Daarna hebben we ook nog onze speciale projecten. U heeft gehoord over de kinderen en vrouwen. Dat zijn de speciale projecten dat we willen blijven uitvoeren. En bijbeldistributie. Jaarlijks is het zo dat we heel veel verzoeken krijgen van kerken. En ik weet van u, van sommigen van u zelfs, dat we jaarlijks verzoeken, brieven krijgen voor gratis bijbel. Maar ik zeg altijd, ja, we kunnen u gratis bijbels geven, maar niets is gratis. Het wordt van ergens betaald. Vroeger hadden we Bijbel per maand club, ik weet niet van hoeveel van u het nog kennen, waarbij je eigenlijk je committeerde om elke maand 1 Bijbel te doneren. Het was 6 gulden toen. En dan hadden we een heleboel donateurs die 6 gulden gaven. En dan konden we elke maand bijvoorbeeld zeggen 50 Bijbels kunnen we vrijgeven. Helaas hebben we die mensen niet meer. Bijbel per maand club is eigenlijk niet meer dat bedrag dat we kunnen zeggen van we geven gratis Bijbels weg. Maar toch geven we nog gratis Bijbels weg en gratis materialen weg. Omdat wij dus donoren hebben van eenmalige donoren of grote donoren die ons soms een schenking geven. Waarbij we dus die Bijbels gratis kunnen weggeven. Maar als de kerk zegt van luister, ik help mee financieren, dan zijn we in staat om wanneer u uw brief stuurt, om u ook gratis Bijbels te geven. Of gratis materiaal, zoals u zoals u het verzoek doet. Dus er zijn ook wat donateurskaarten dat we u willen aanmoedigen om mee te nemen en in te vullen. En misschien dat u ook mensen kent. We hebben hier ook wat businessmensen uitgenodigd vandaag. En we hopen dus dat ze ook aangespoord of aangeraakt zijn en bemoedigd zijn om ons te ondersteunen. Dus als we zo meteen naar buiten gaan, hebben we ook wat donateurskaarten. Waarbij we graag een beroep op u willen doen om ons te ondersteunen. Nou, dat was mijn verhaal zo'n beetje. Ik weet niet, zijn er vragen? Ja, Andrew. Klonk geweldig, ik kwam de indruk. Ik wist heel weinig af van jullie, wat eerlijk gezegd. Maar ik heb een vraag. Hebben jullie ook projecten als bijvoorbeeld, je hebt die kinderbijbel, dat we zeggen van hé, we weten bijvoorbeeld hoeveel kindertehuizen er zijn in Suriname. Want ik denk bijvoorbeeld aan, je zou een aantal van die bijbels gewoon daar kunnen geven. Als er dat soort projecten zijn, dan zijn er een aantal mensen, er zijn altijd mensen die geld willen geven voor zoiets. Dus niet gewoon geld storten, overmaken, maar als er een project is. Ja. Zijn dat nou, we hebben het Kids at Risk project gedaan, waarbij we dus niet alleen naar kinderthuizen gingen, maar we gingen naar eigenlijk de districten, Kommerwijnen. Het project is gestopt omdat er geen financiering meer was. Tot 2 jaar terug hebben we dat project gedaan. Wat hield dat project in? En dat wordt ook beschreven op onze donateurskaart. Wij zorgden ervoor, want wij zeggen educatie is de cirkel om armoede te doorbreken. En wij zeggen je moet blijven studeren zolang je kan. Dus wat wij deden, wij gaven kinderen een schooltas met volledige inhoud en een bijbel. En het was dan een bijbel op basis van hun leeftijdsniveau. Als het de kinderen van de lagere school was, was het een kinderbijbel, was het tieners, was het een tienerbijbel en was het jeugd, dan was het een gewone jeugdbijbel. Nou, en dan gingen we er rond. We deden er jaarlijks 1000 schooltassen, toch? Ja, 1000. En dat hebben we gedaan niet alleen naar kindertehuizen. We hebben het gedaan in Kommerwijnen, Marowijnen, Nikeri, Saramaka. We zijn helemaal naar Kwamalesamuntu gegaan. Hebben we die tassen overgevlogen. Ik weet niet als we die foto's hebben. Wilt u het zien? Wilt u het weten? We hebben het gedaan. Maar 3 jaar terug is onze buitenlandse donor gestopt om ons die financiën te geven. We hebben toen gezegd, we willen het zelf doen. We krijgen wat binnen, maar jaarlijks genoeg is het niet genoeg om in dat aantal te doen. Dus jaarlijks kunnen we misschien nog maar 40, niet eens 40 kinderen doen. Dus we hebben vanuit onze historie hebben we die projecten gedaan en we willen het blijven doen. We zijn afhankelijk van de giften. Ja, ik wil iets betekenen erin, maar dan als iemand kan helpen met een begroting. We hebben het. We hebben de projectbeschrijving, we hebben de begroting, we hebben alles al. We zijn ready. Dus als je zegt je hebt interesse, we are ready to go. Waren er nog vragen? Is de printbijbel alleen in Okkaans en Saramakaans? Op dit moment wel. Hij is eigenlijk in het Nederlands. Oorspronkelijk. Maar dan moeten we hem kopen bij NBG. En hij kost €49,50. Dus u begrijpt. Ja. Ik wil weten wat de prijzen waren.
voordat ik wegga, en ik wil alle voorkangers hier, een van de dingen onze doelpunt is faith, geloof. Ja. Assemblies of God English Speaking Church wil vanaf deze maand een donatie weer worden. Ja, we weten dat jullie trouw zijn. Ja, ik heb gevraagd van de bishop vandaag. Thank you. Je weet dat jullie een trouwe gever zijn. En ook, voor zij die niet weten, dat zijn Esther en Ansi. Hun vader was de eerste directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap. We mogen vandaag bouwen op het fundament wat hij toen heeft gelegd. Want hij heeft echt baanbrekend werk gedaan. De eerste directeur die eigenlijk alles van de grond af moest opzetten. Vandaag, die 58 jaar wat we vieren, is dankzij hem, dankzij Erlie Deira, broeder Erlie Deira, dankzij Polder. Dat zijn de 3 directeuren. Om te zien, we zijn 58 jaar, maar we hebben eigenlijk maar 3 directeuren gehad. In die 58 jaar. Maar aan Esther heel hartelijk bedankt. Iwit was voorzitter. Ja, zij was bestuursvoorzitter. 14 jaar. Ja. Die proclamen? Ja. We geven het gratis weg als u zich committeert aan een bepaalde voorwaarde. En de voorwaarde alleen wat we is, we willen een rapportage. Wat wordt er mee gedaan? Hoe wordt het gebruikt? Wie wordt er mee bereikt? Er is een speciaal formulier om het in te vullen. Dus heel simpel, wij stellen niet veel eisen. Het enige wat wij moeten doen is, omdat wij terug moeten rapporteren naar de donor, hoe die proclaimers zijn verspreid en gebruikt. Nee. U mag aangeven hoeveel u wil. We hebben nu een afspraak met de donor. Ik zeg, hij was 3 weken terug bij ons. En ze zijn nu gezegd, dus de missie is nu zodanig, zeg maar wat je behoefte is en we willen erin voorzien. En dezelfde attitude hebben wij als Bijbelgenootschap. Zeg maar wat uw behoefte is en we willen u voorzien. U moet ons wel van tevoren zeggen, want de productie duurt een jaar, nou een jaar, 9 maanden, voordat we het hier in Suriname hebben. Dus ik kan me niet zeggen vandaag, ik heb 300 nodig voor volgende week. Begrijpt u? Ik geef een voorbeeld. U mag vandaag iets al opgeven. En u kunt vandaag nog kijken wat er is. Er moet nog een aantal zijn. Waren er nog vragen? We willen u niet langer ophouden, want we hebben ook nog de hele tafel toetjes. Dus ik nodig zuster Ruth weer uit om dan af te sluiten. En dan mag u zich te goed doen aan onze desserttafel. En heel hartelijk bedankt voor uw aandacht. Dan hebben we als laatste gebedspunt. We bidden voor Gods voorzienigheid en vragen we dominee Nestor om te bidden voor de gezondheidszorg en de overheid. We vragen Pastor Eufentjensien om te bidden voor eenheid onder de christelijke leiders en voor onze sociaal-economische situatie. Als we eerbiedig zijn. Lieve zusters, lieve zusters en broeders, jarige SBG. We weten hoe het is op dit moment met onze gezondheidszorg. Het gaat niet zo goed. Onze gezondheidswerkers die trekken weg om allerlei redenen. En we willen God vragen om ons daarin bij te staan. In Mattheüs 14, vers 14 lezen we. En toen hij, Jezus dus, uit het schip ging, zag hij een grote schare. En hij werd met ontferming over hen bewogen. En hij genas hun zieken.
Heer onze God, wanneer we vandaag bij elkaar zijn om feest te vieren, om te gedenken 58 jaar Surinaams Bijbelgenootschap, dan willen we ons ook richten op alle werkers in de gezondheidszorg. We willen ze bedanken, bemoedigen en ondersteunen in gebed. En dan denken we ook in het bijzonder aan onze eigen gemeenteleden die werkend zijn in de gezondheidszorg. Het dienende werk dat ze allemaal doen, ligt nauw aan uw hart. Het werk is vaak zwaar, zowel fysiek als mentaal. En door de steeds grotere invloed van het economisch denken in de politiek is internationaal en dus ook in ons land Suriname de moraal van werkers in de gezondheidszorg afgenomen. Door hoge werkdruk, langere arbeidstijden, lagere salariering en vooral weinig erkenning en waardering vragen velen zich af of ze dit zo kunnen volhouden en trekken ook vaak weg. Toch zorgen juist zij voor de meest kwetsbaren in onze maatschappij. Mensen die zorg het meest nodig hebben. Net als Jezus die altijd speciaal zorg had voor de armen en kwetsbaren. Het is ook een kans om erkenning te geven aan en te bidden voor de vele christenen met een leidinggevende functie in de gezondheidszorg. Want ze hebben de zware taak om te beslissen hoe de beperkte middelen op een verantwoorde manier ingezet worden. Ze helpen sturing geven aan een ethisch verantwoorde doel, waarbij de hoogste integriteit bewaakt wordt in de zorg voor ieder hulpbehoevende persoon. God van alle leven, van oudsher heeft u uw liefde aan de mensen getoond in Jezus uw Zoon. U bent ons heel nabij gekomen. U heeft zieken genezen en vrede gebracht. Door uw goedheid en verzoening heeft u een nieuwe toekomst geopend voor mensen die verloren waren. En we bidden u vandaag, Heer onze God, kom onze gezondheidszorg, de minister, de gezondheidswerkers in stad, district en binnenland, tegemoet met de geest die Jezus bezielde in deze dagen van onrust en onzekerheid. Geef hen kalmte, wijsheid en moed om te onderscheiden wat ze kunnen doen, om anderen tot steun te zijn en deze moeilijke tijd te helpen overwinnen. Doe hen groeien in hoop en vertrouwen, nu wij allen zo sterk onze kwetsbaarheid ervaren. En houd in hen en ons het geloof levend. In Jezus' naam. Als land, Heere God, en dan heb ik het vooral wij als volk. En natuurlijk onze gedachten gaat naar onze kinderen. Naar onze senioren die afhankelijk zijn, Heere God, Vader. Onze werkende klasse. En wij natuurlijk ook als kerk, want de mensen komen naar ons toe. Die erg bezorgd zijn. Met allerlei gevolgen. Heere God, Vader, wij danken u. Heere, wij naderen uw troon van genade. En vragen genade, God. Maak onze economie gezond. Er zijn zoveel dingen die wij niet uit onszelf kunnen doen. Al hebben we de geweldigste modellen, Heer God. Vader, maak het gezond. Zorg dat er genoeg inkomsten zijn. Zorg dat er een eerlijke verdeling is. Heere God, houd tegen allerlei demonische dingen, Heere God. Egoïsme, corruptie, die willen overnemen. Heere, u hebt dan gezegd, we hebben gezag. Heere, we nemen gezag en autoriteit
over elk ding, want wij vechten niet tegen vlees en bloed. Elke demonische macht die economische ellende wil veroorzaken in dit land, Heere God. We nemen autoriteit erover. En we spreken de zegen van u uit. We spreken genezing, Heere God. We spreken wijsheid, Heere God, Vader. We spreken eerlijkheid, Heere God, Vader. En wij danken u, Heere God. U hebt het volk manna gegeven. Vanuit de hemel. Als we kijken met onze logisch verstand, waar gaat het geld vandaan moeten komen? Minus sabi. Maar u bent een God van wonderen. Laat de hemelen openstaan. En daal neer, Heere God. Vader, want onze mensen, sommigen hebben het heel moeilijk. Alleengaande moeders met kinderen hebben het heel moeilijk. Velen maken zich geweldig bezorgd nu over de verhoogde elektriciteitsrekeningen. En het is begrijpelijk, Heere God. Heer, het is niet een makkelijke, het is een complex ding, Heere God. Maar Vader, zorg alsjeblieft voor een antwoord en een oplossing. En maak ons land gezond. Zodat wij in deze vrede het woord kunnen verkondigen, Heere God. Dank u, Heere Vader. Dank u ook voor het Bijbelgenootschap. Alle werkers, vele van ze doen het vrijwillig. Dank u, Heere God, voor die proclaimers. Vader, als we naar het binnenland gaan. Vader, Heere God, en andere plaatsen. De zegen die we er zien en het effect dat het heeft. Dank u, Heere God, Vader. Help ons om het woord te verspreiden. En zegen op elk project van Bijbelgenootschap, maar ook de gemeentes die degene zijn, de instrumenten om dit verder te doen. En we vragen en geven u de eer en de glorie in Jezus' naam. Amen, amen. Dank u, directeur, dat ik mag zeggen. Ja, God boom, die. En zolang we hem zien zitten op zijn troon, net zoals Psalm 58 gezegd heeft, en hij is er met zijn gerechtigheid. En zijn gerechtigheid gaat zegevieren. Laten we daaraan vasthouden en laten we ons, dat de Heer ons kan blijven gebruiken als een instrument. Het Bijbelgenootschap en de kerk. We zijn gekomen aan het einde van het officieel gedeelte. En we danken de Heer voor zijn leiding. Het was geweldig. De Heer in ons midden is geweldig. De Heer is goed. Ik wil u nogmaals herinneren aan onze donatiebox buiten. Ik ben God zo dankbaar uit hetgeen u gezegd heeft, de reacties. Dat we zien van dat u aangesproken bent. U was al aangesproken, want u gaf. Ja toch? Ik weet dat u bad voor het Surinaams Bijbelgenootschap, maar dat u hier gezegd heeft, toch pastor, dat hij gaat verhogen. En ik werk op de financiële afdeling. Wat is het? God is goed. De Heer is zo goed. Toch? De Heer is zo goed. Het controlerende in me komt zo naar boven. De Heer is goed. We willen pastor Emmanuel, bisschop Emmanuel, vragen om met ons af te sluiten. Bisschop Emmanuel, dank u wel. U mag hier komen. Praise God. Ik breed in aan Samir, ja. Ik versteer alvast na 58 jaar. En directeur heeft me echt bemoedigd. Niemand anders gaat het kunnen doen, wij moeten het doen. Als christenen, als gelovigen, nou we moeten ondersteunen wie staan. De Bijbel zegt in Habakkuk 2 vers 14. De kennis van God, heerlijkheid, zal over de hele aarde gespreid worden. Zoals de zee vol is van water. En dat nou woord toevoegado.
En ik ben blij om te horen dat Aworto Egotina ding volkeren, stammen, zouden niet eens, Indianen. Voor het eerst met jaren want toen neerkaart idee. En wie Briti, zelf in Brazil, een getuigenis, zo wonderbaarlijk wat de Heer doet. Ben versteren nu ook toe. Bisabi SBG is dat team voor de directeur C. Is niet nu. Men ondersteunt je maar die hebben de overtuigd ook toe. Referendeur vind ik bemoedigd uno. En men breed het allemaal. Ja, COVID sabba, er is een stukje stabilisatie weer. In het evangelie. Misschien niet in het hele land, maar het moet bij ons beginnen. En we brengen dat op Panaguadoro ook toe. We gaan eindigen met als goed ik een eerbiedig moment. We kon je aftak toen si lang. Vader, we danken u voor alles wat wij hebben gehoord. Alles aan sawiëren, idee. Ons hart is blij. We zijn zo verheugd om te zien dat uw heilig woord zo verspreid mag worden. Ook via social media, via de moderne technologie, Heer. Dat mensen uw woord mogen horen. Ik dank u hartelijk daarvoor. Wij zijn u dankbaar, Heer, voor deze organisatie. En wij danken u voor de komende 58 jaar, als u nog niet bent gekomen, Heer. Dat dit werk, Arogodisa, verruim, expand. We danken u voor alle jonge mensen die meehelpen. We bidden voor een bijzondere zegen voor hun. We dragen het bestuur aan u op en een ieder die een schouder plaatst onder dit werk. Mek you anu taros to taparogodis papa. We zaten uitdagingen, strijden. Soms die dibre vallen, want aan een lobby dat woord toe in panja. Maar hartelijk dank, Heer, voor de vertoning van het Jezusfilm overal in verschillende vertalingen. En dat mag worden vermeerderd. Akagosomoro Fara. Bless our organisatie, this papa, SBG. Make a glory voor uw vadotap ding. Ook bij de verspreiding van de Bijbel. En ik dank u dat u zal voorzien bovennatuurlijk. Op een wonderbare manier. Omdat uw woord is een lamp voor ons voet en een licht op ons pad, Heer. Zonder uw woord gaan we het niet kunnen maken. Uw woord zegt, ik berg uw woord in mijn hart, opdat ik tegen u niet zondig. Opdat de jongeren uw woord mogen horen in deze tijd. En ik dank u voor het herstel daarvan. In de gezinnen hier in Suriname. We prijzen u en wij maken uw naam groot voor alles wat u hebt gedaan. En we hebben geen woorden genoeg om u te danken, Heer. Wij bidden, Heer, dat dit werk voortgang mag vinden. In de wonderbare naam van Jezus. Amen.